Ja mensen, odi, mi de baga wa internet story ben de, maar a webaga, a kombaga mensen, ik weet niet wat de probleem is, het probleem met de mensen. Maar u de baga mensen, u de, sorry voor dat u safa electronics aan de, so leisi aan mij kong, so leisi aan mij kwe, dat was dom, aan a tori, dat die mensen. Lek van mij taki, a fesi mensen, wala mala la pita op YouTube, Facebook, Radio Bia Convo, me bid van schuldigheid voor a probleem die ze. Maar mensen lek van mij taka fesi, abra die se bra Steven Schakels in wan schrijf een mooi test, samen je een leesje, samen toevoegen, kiezen voor mij. En agosto. Wij proberen als individueel mens het niet goed zoveel mogelijk te vermijden, want je kunt nooit stellen dat je geen kwaad slecht doet of hebt gedaan. Omdat dit niet een gevoel of geweten is van kennis, maar van intuïtie. Wat goed is voor de andere wezen kan slecht zijn voor ons. Zowel op cultureel, spiritueel en sociaal gebied. Daarom moeten wij met ons bewustzijn ons rechten op het goede, het rustige en belangrijkste. Wat wij als individueel mens soms vergeten is ons af te vragen, is het wenselijk? We moeten ook niet als vanzelfsprekend de andere het naar de mond te praten, want dan verlies je de autonomie van de individueel. Denkend mens. Met de beste wensen van vriendschap, zoveel boven, zo beneden. Een vriend, dat naar Bra Steven, tjade woorden risi konti de mensen. Dat bij de prima Bra Steven, grantangi, lespiki, dan sakavasi. Mensen, nu wat ik wil zeggen, sabra taki, dat die zonte adebu voor arti en poti yesi puna fasi fu archi en te foto de meki you musu ko na afesi fu sori taki you da foto en nooit praxeri you do altijd aleti leke van don ja so mensen mo te gontro samotaktide anomio taki anomio chane sanka mo fona konfo to mensen maar son lesi le klibi sama o musu archi atrawan en o musabi wie klibisma en make foto altijd we make foto en atrobi soort foto altijd en nooit praten altijd die daleti so lazy kan dat die daleti maar so lazy die daar foto dat so lazy dan tijdens archi so lazy maar omdat zijde so te adeta ki agency taki you make foto nooit maar no deso so te so agency taki alastan se taki tabum no Solisi ka opim over bla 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 takisani. Omdat zij de solisi justice levi, sanai dangayu.